Ricardo, hoe gaat het daar? Ja goed, ik sta nog steeds achter de lange mannen. En die ben aan weer voor. Die had hartstikke druk, Joert. Maar dit ben de man van Captain Disco. Dat is een prachtige vernieuwde plaat in de hand. Stel je eerst even voor. Hielke. Auker. Danny. Simon. Hoe lang speel je al met je al? Ja, per hier. Twee, denk ik. En heel lang in het oefenhok hong of net? Ja, heel. Toen we twee nummers zien, doeken we het podium op. We trainen? Ja. Bad Hoes? Ja, natuurlijk. En voor een daverend succes. Ja, wat... Hey, wat voor een sfeer muziek een beetje? We zullen aannemen een liedstukje hier, maar welke hoek zit je hem? Je zit wel in de punkrock en ja, ik wil in de rock'n'roll sfeer. Lekker een pittige werk. Ja, pittige werk. Ja, harde muziek. Ja, daar hou ik van. Is dit de eerste of net? Dit is de allereerste plaat van u. Ja. Allereerste LP zelf. Dus Zwier bevalling? Of, het wie een moeilijk proces, maar het is heel mooi worden. Hoe heb je het opgepakt? Thuis opnemen of ben je echt een studio hier geweest? Ja, we hadden thuis hebben we het opgenomen. Eigen studiootje gecreëerd. Goed mooi. En verder hebben we het handen jongen, een producer, een mixer, hadden al mixed. En nu hebben we de dikke plaat. Ja. Tevreden? Hartstikke tevreden. Zit er prachtig uit voor de mensen die de radio bij haar even. Dus is dit tekenen? Is dit wat is het? Dit had een neef van mij ontworpen. Ja. En die had... Zo'n trein trouwens, hoe een spoor? Ja, dat klopt. We hadden al je songteksten van onze LP jong. En daar had er ze een vaarkant op maken. We hadden een nummer die heet Freight Train. Dus ja, daar komt het bij, denk ik. Wat is het? Brushed of verven? Dat weet ik niet, die technische gegevens. Geen paintbrush, dat herinner ik me. Ja. Hoe vaak speel je mee, hoor? Even, Nou, 1 keer in de week daarmee zou je aan het oefenen. Ja. En het lijst zo volle mogelijk. Ja. Dus, goed feestje, hè, vanwege de plaat. Goed feest. Vertel. Ja, we maken op zee. We hebben in Neushoorn hebben we een presentatie met 2 orenbands. En ja, dat is gewoon een goed feest. Ik ging het ook de details heel mooi uitlezen in. Ook maar dat al je uitlezen. We gaan hem aan. Ja, ik ga hem de hele plaat spelen. We gaan een hele plaat spelen, ja. En er komen 2 andere goede bands. Sick on Vacation, een punkband. En Tess and Her Highway Patrol. Ah, dat is leuk. Ja, wees, met Natasha en Pieter. Rockabilly. En daarmee gaan we een heel mooi feestje bouwen. Ja. En daarmee Meidje McDoodle neemt net alleen in die hurde sfeer zitten dus. Nee, een beetje varieerde joenen. Ja. En dat, ja, volgens mij was het heel mooi. Dus, Wie er voor de droom om een vernielplaat uit te brengen? Ja, dat is al een droom van u. Ja, het is toch... we zijn zelf ook al hier een speler. En we zijn op de band steeds met mijn LP's kwam. En we woonden ik. Dus we hadden gewoon hier. Hup. Dubbele sleeve of net? Of een enkele, ja. Dat is prachtig, man. Een enkele, ja. Doe je hem alles zelf of heb je een label? Nou, alles zelf nou. Ja. Maar had er gewoon dit dus label willen, altijd ja. Altijd volgen. Ja, wat? Ja. Wie zijn we er trouwens? Van de meesten die geen LP-speler hebben, je kan alsnog keerpje zit een downloadcode in. Ja. Deze wil we echt gewoon willen, een oorhandigje. Oh, graag. Dus, ja, ik ben wel voor dit soort muziek. Ja, nou, kleer, dan is er bij deze van Willem. Ja. Dankjewel. Nou ja, jammer hoor. En we laten even een stukje hier even voor de mensen die denken, waar has het eigenlijk over? Zullen we maar even een beetje muziek hier letten. Jongens, je komt binnen kwart waarom, live spelen? Ik kom binnenkort weer om live spelen. Ja, maar kom met Captain Disco, hier toch al een datumplek dan? Nee. Ja, die hadden we al, 20 april. Ja. Ik begon... Wie is dat vergeten? Ja, nee, ik ben het vergeten niet. Ja. Je komt hier spelen. In die buurt. Ja. Even een stukje hier. 2015, the worst I've ever been. No flying cars, just high-priced gasoline. Another killing spree. The terrorists run freely, broadcasting beheadings in 3D. Now don't you waste your time trying to change your mind today. Hilariteit, ja, maar ik meen dat ik zal inplanten hier. Jongens, ik mail je binnenkort even voor een datum, maar misschien had ik hem wel inplanten en je hem net mailt. Dat is ook nog... Dat is ook kennen, ja. Maar wie komt graag, hè? Ja, je mag je komen, Alex. De LP is officieel uit en neem ik gewoon wel te downloaden. Ik mijn code er wel in. Ja. Hoe laat begint het, jong? Jong begint om 8 uur. En in Neushoorn, in de arenazaal. En, net laten komen, vol is vol. Captain Disco, dankjewel. Dankjewel, hè. Hartstikke mooi, man. Goed zo, ja.